Wat vinden jullie zo mooi hier, hoor? Nou, omgang met de dieren, al het werk wat erbij hoort, maken en de dieren allemaal om je heen staan, dat is leuk werk. Het Hattenkamp van Kolm bestaat nu al meer dan 50 jaar. Maar als de besten gaan, wordt het een kamp zonder hat. Het kabinet vindt het houden van hatten net best vriendelijk. Eigenlijk horen herten niet in kampen thuis. Herten zijn wilde dieren. Die horen eigenlijk door het bos te rennen, door de velden te rennen. En niet opgesloten worden in een hertenkamp, dat past er eigenlijk niet bij. En wij vinden dat het wel belangrijk is dat dieren wel moeten opgroeien en leven in een omgeving waar ze echt thuis horen. Ja, heel plat gezegd belachelijk. Want je ziet de beelden, je ziet de beesten hier achterlopen, die zijn dik tevreden. Die komen naar het hek lopen zodra ze gevoerd worden. Die moet je helemaal niet in het wild loslaten. Dus waarom dat nu opeens veranderen moet is ons een raadsel. Maar het is helaas zo. Wat betekent het Hattenkamp nou eens voor Kolm? Een heleboel. Wij zien dagelijks heel veel gezinnen, grootouders met kinderen en elke dag weer. En dat geeft heel duidelijk aan dat het vervult echt een behoefte van de Kolmers. De lip in de hatten maar op het Hattenkamp blijven. En de anti-fokmaatregels gaan pas in 2024 in. Dus Anne zocht wel mogelijkheden. We moeten nu even heel wat vakken, dat we jong spul krijgen en dan kunnen we wel weer 15 jaar vooruit, denk ik. Je nou nog even de beste hut rond werk zetten, dat er nog 10 of 15 jaar. Ja, dat we een jong spul krijgen en dan kunnen we heel lang vooruit.